yo, het is je boy Easy Man. Vandaag kijken jullie weer naar een gloednieuwe video van de Easy Man Goes Pro. Deze man heeft zijn debuut gemaakt op zijn 16-jarige bij Sparta. En hij heeft in het Nederlands elftal gevlamd. Maar nu tegenwoordig speelt hij bij het Bundesliga en daar loopt hij ook te slopen. Stay tuned. Easy Man, bang bang. Ik breng hier problemen, man. Fire, fire, fire! Fire questions! Roffa of eindje? Roffa. Eten of gamen? Gamen. Akka of sleep? Sleep. Welke profvoetballer was jij vroeger op het pleintje? Seedorf. Messi of Ronaldo? Ronaldo. Fake shot of panna? Fake shot. Wie is gekker, Ribic of Jovic? Nee, slechtste speler met wie je hebt gespeeld? Oh, slechtste speler. Zo, dan breng je je problemen, man. Ja, questions. Pas, pas, pas. Lastige tegenstander. Nani. Jungle of night vision? Night vision. Hoogtepunt van je carrière tot nu toe? EK. Saté, kubatata of zoutelsoep? Satéko patata. Carrière bij PSV of Sparta afsluiten? Oeh, Sparta. Heeft Sneijder jou de vervelendste panna ooit gegeven of iemand anders? Zo, ja, die was gevaarlijk, die was gevaarlijk. Ja. We gaan nu echt voetballen. We zijn hier met Jetro Willems en we hebben ons allebei even omgekleed. Ben je er klaar voor? Sowieso. Ja? Oké, we gaan 3 challenges doen. De eerste challenge is de shootout challenge. Derde poging, Jetro Willems. Hups. Jammer. Ik was al loesoe, man. We zijn hier met Jetro Willems. Shootout challenge. Hij is niet alleen een verdediger, maar hij is een verdediger met techniek. Blokkade scherp. Ojo, man. Saan. Het rendement, man. Ja, blokker. Jawel. Tussenstand is 1-1. Hij laat me nu al zweten, man. Karibali gewoon van, waar ga je? Ja. Nog eentje. Yes. Nice. Ah, lekker. Lekker. Die was niet slimmer. Jawel. Ja, heb geraakt. Bijna. Lekker. Eerste challenge. Jetro Willems heeft gewonnen. Bang bang. Eerste challenge gewonnen. Hopen naar meer. Heer toch? We gaan voor de winst. Easy man. Love. We zijn aangekomen bij de tweede challenge. En wij noemen deze challenge de R1 challenge.
Weet je wat we bedoelen met R1? Ja toch, FIFA toch. Ai. Die vroege voorzet van jou toch? Die banaan, zoals Gary ook zegt. Maar voordat we gaan beginnen, doen we natuurlijk rock, paper, scissors. Ja? Eén keer. Ai. Jij begint op. Oké, Sasa. Oké, is goed. R1, hier ik kom. Kakalaka, shwaki man. Deze was naar Scheveningen man. Ja, maakt niet uit, hij moet erin. Tim Krul, kom. Hij moet erin. Ja. R1. Deze was love. Ja, wat sowieso. Er zat heel veel liefde in die bal daar. Hij ging te vroeg, hè? Oké. Uitdaging toch. Beetje uitdaging. Oké. R1. Easy man. Hi. Alles kan man, bro. Jawel. Deze was flawless man. Ja, je hebt het gezien. De R1 challenge is voor Easy Man natuurlijk. Nee, niet natuurlijk, maar je weet toch. Alleen maar liefde voor Jetro Willems. Maar hij had me echt gepakt in die shootout challenge, dus ik moest hem wel even terugpakken. Ja. Nu gaan we op naar de derde challenge. En de derde challenge is not least de Panna challenge. Wie de meeste scoort wint. Panna's 2 doelpunten. Dus we gaan het zien. Ik weet niet wat ik ga doen, man. Maar ik ga wel scoren, man. Ik ga wel scoren. Hij is een gekke verdediger, man. Hey, je toch doe maar binnen, man. Je toch mijn pleintje. Dus. Je toch mijn toren. Dus. 3, 2, 1. Ja, gezien. Go, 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 go
weer door. Sterk. Blijven lachen, blijven lachen. Zo doen we dat. Alleen maar liefde voor Jetro. Had me nog bijna een panna gegeven op het einde. Die achterstand, de video. Pas op. Ja, zo zie je man. Ja, man. Ik kan hem krijgen. Sowieso een beetje lach naar deze man. Ja man, thanks man. Hij doet zijn ding. Thanks. Die skills zijn te erg. Thanks. Ja. Ik heb de winst helaas niet thuis kunnen houden, maar ja. Volgende keer beter, man. Ja, we lopen nu door zijn buurt. Misschien kan je een beetje vertellen over je buurt, hoe je hier bent begonnen en hoe lang je hier hebt gewoond. Ik ben op Curaçao geboren eigenlijk. Toen ik 4, 5 jaar was. Ja, mijn ouders natuurlijk naar Nederland voor een betere toekomst. En ik woonde een jaartje in Amsterdam. En zijn we naar Rotterdam-Zuid eigenlijk verhuisd. Heb ik hier tot mijn 16e, 17e gewoond. 16e. Okay. En vervolgens ben ik getransfereerd naar PSV, dus ben ik daar gaan wonen, maar mijn ouders wonen er nog steeds achter. En kan je nog een beetje wat over de buurt vertellen? Want ja, ik neem aan, bijvoorbeeld, kijk, ik kom zelf uit West. Ja. Voor mij was het gelijk, ik woonde bij mijn oma. Ja, ik kom bij mijn oma vandaan en dan zie ik op het plein gelijk Bali. Ja. Gelijk een mooie kooi. Ja. Iedereen is daar aan het voetballen. Ja, als je goed bent, dan mag je meedoen met de ouderen. Ja, ja. En als je kaka bent, ja, dan moet je gewoon wegwezen, ja, weet je. Ja, dus ja, ik weet niet hoe het hier is, weet je. Ja, ja, ja. Het is sowieso anders dan West. Wij pakken het groter aan. We hebben geen kooien nodig. Sorry. Nee. Ik vind niet. Ik wil van straatje gewoon. Ja. Is niet erg. 5 tegen 5. Ja, 5 tegen 5. Wij hadden wel bijvoorbeeld, zeg maar, als jij verliest in die kooi, mag jij niet meer in die kooi. Heel de dag niet. Nee. Dus als jij lassie, moet je andere pleintje balie. Nee. Snap je? Had je wel wachtrij, want het is vrij groot natuurlijk. Mensen van Beverwaard en zo. Ja. IJsselmonde. Ja. Of Pendrecht. Ook hier natuurlijk. Maar het was echt wel, zeg maar, altijd een Zuid en West was wel echt een battle hoe ik het, zeg maar, heb ervaren. Want ze zeiden altijd, ja, Zuid is de ergste buurt. Ja, die boys van West zeggen, no, wij zijn de ergste buurt. Ja. Maar ik had zoiets van, weet je, laten we gewoon samen. Maar eigenlijk ging het eigenlijk nooit echt samen of zo op een of andere manier. Ja. Maar misschien qua voetbal wel, want ik weet wel dat ik bijvoorbeeld, zeg maar, met Randall en met Randall heb ik, zeg maar, Achie ontmoet. Ja. En Achie zei tegen mij van, hey, kom in Zuid-Bali. Ja. En toen gingen we gewoon in Pendrecht voetballen, zeg maar, aan de andere kant dan. Ja, en toen deden we ook gewoon onze ding. En op een gegeven moment ging ik ook gewoon naar IJsselmonde. Ging ik bijvoorbeeld tegen Terren spelen. Ja, ja. Tegen allerlei andere straatvoetballers die ik alleen maar hoorde van naam, zeg maar. Ja, weet je? Ja, maar dat is weer wat anders. Want iedereen denkt alleen maar gelijk Zuid en Ja. Er staat die criminaliteit. Dus juist. Dan is het heel anders. Het gaat ook een hele andere kant op. Ja, toch. Maar ik denk qua voetbal. Maar qua voetbal en positiviteit en sport en dingen. Ja, man, waren we gewoon super gaande, man. Voor de mensen thuis, we zijn nog steeds met Jetro Willems. Je weet toch, alleen maar liefde. We zijn gewoon in Jetro's buurt, man. Oude buurt. Dus alles is veranderd, man. Ja, alles is nieuw. Ik heb het zelf allemaal niet meegemaakt. Nee. Natuurlijk. En je buurman, denk je dat je buurman nog hier woont? Had je nog. Nee. Heb je nog. Iedereen is verhuisd. Ja, goedemorgen. Iedereen is echt.
verhuisd, man. Oké. Okay, alles gesloten, als je ziet. Is alles wat ja, man, alles is weg. Allemaal, ik weet wel, hier was wel echt ghetto, man. Panden, graffiti, dingen op slot, alles dichtgetimmerd. Ja, klopt. Ja, man, ik zag wel echt heel veel shit, man, hier. Het is allemaal nieuw geworden. Wie vond jij, zeg maar, het beste op deze plein, los van jouzelf? Naar wie keek je op, zeg maar, van de ouderen? Van de ouderen? Dat je dacht van... Ja, ik was sowieso de jongste. En iedereen was, zeg maar, 4-5 jaar natuurlijk ouder. Maar het is wel mijn Martino steeds en we spreken dagelijks. Ja. Ja. Worden bij Dordrecht en zo. Ja. Hij was wel een van de beste, zeg maar, op het pleintje. Ja. En natuurlijk, de ene was... Qua skills was hij de... Want je hebt ook bijvoorbeeld tegen Marba gespeeld, tegen Oefoek en zo. Ja. Maar daarom, hij was wel op alle gebieden wel gewoon echt stabiel, snap je? Ja, ja. En vooral naar het veld gezien. Mm-hmm. Zeg maar, als je kijkt naar straat en veld, was hij wel iemand die alles had. Dus, oké. En hij woonde, zeg maar, boven mij, dus ja. Oké, ja, dan kijk je sowieso naar hem op. Ja, dus, bij ons in West, ze waren echt... Je had Antillianen, Surinamers, Marokkanen, Turken, Joegoslaven, Cafedianen. Dus wij hadden gewoon deze, Marokko tegen Suriname. Oh. Begrijp je? Ja, ja. Dus, en dan, dan komt er gewoon ruzie. Begrijp je? Nee. Soms, bij ons werd altijd gestakt. Ja, er was geen mengsel bij ons. Pas later is dat gekomen. Ja, ik snap het. Ja, bij ons was niet zo, zeg maar, Syrisch en zo tegen Antis. Maar het was gewoon gemengd. Maar je had wel die ouderen die zeiden van als ze verloren Duits. Ze gewoon zeggen van ja... We gaan er niet uit. Ja, we gaan er niet uit. Ja, ja, ja. Ja, wat? Ja, die ook. Staken. Als wij niet spelen, speelt niemand dan. Juist, ja. Ja, dan gaat niemand spelen. Dan is gewoon iedereen gewoon even anders gaan doen dan. Dan ga je echt zien wie gaat opstaan of iets. Ja. Maar niemand staat op, want ze zijn ouder. Ja. Begrijp je? Ja. En zoals je zei, dit is ghetto, dit is Zuid. Deze jongens zijn gewoon serieus met die dingen. Ja, man. Dan laat je het gewoon gaan. Dan laat je het gewoon gaan, maar voor wat het is, toch? Ja, zoals je al hebt gezien, hebben we heel veel leuke dingen gedaan met Jetro Willems. We hebben de R1 Challenge gedaan, de Shootout Challenge en natuurlijk de Panna Challenge, de Ultimate Panna Challenge. Dus like en subscribe mijn YouTube kanaal Easyman TV, volg Jetro Willems op Instagram en you know how we do it. Maar ik wil nog even vertellen dat we nog een verrassing voor jullie hebben. Jetro, wat is die verrassing? Zoals Jay het al zei, we hebben een grote verrassing voor jullie. Weet je, samen met Panna Knockout en Daily Events organiseren wij een voetbaltoernooi natuurlijk, de Willems Cup. Volg ons, volg hun natuurlijk voor meer informatie. Je moet daar sowieso zijn. En er komt alles bij kijken, skills, 3-3, weet je toch, voetbaltoernooi, alles wat met voetbal te maken heeft. Dus weet je toch, als je echt een voetballer bent en net als mij wil worden, be there man. Ja, zoals wat we altijd doen is, we vragen altijd aan de profs. Van wie wil jij op de spot zetten? En dat is mijn vraag nu naar jou, man. Welke Mattie of welke speler die jij kent, wil je dat ik een panna geef voor jou? Ja, hè, want ik heb hem zelf ook gekregen, dus ik zal niet de enige moeten zijn, hè. Nee, laat me kijken. Gisteren, de laatste voetballer die ik heb gesproken, is natuurlijk Steven Bergwijn. Dus, en hij heeft altijd een grote mond, hè, toch? Over die panna's en alles. Steven Bergwijn, jij bent het, man, broer. Jij gaat hem krijgen. Oké. Okay. Je moet me beloven dat je hem wat 2 geeft, man. Want ik kan niet meer 1 blijven. Oké, ik ga mijn best doen. Ik ga echt mijn best doen. Ik ga hem 2 geven. Ja, toch. Maar wat? Lea, bel hem. FaceTime. Gelijk. Telefoon pakken. Hé, man. FaceTime. Nee, maakt niet uit. Telefoon is telefoon. Ik had ook een Japanse telefoon eerst. Je moet klein beginnen, toch? Ja, nee, snap je? Nee. Nu heb ik een Griekse iPhone. Yo. Yo, bro. Ja, man. We zijn hier. Met Easyman, je toch? En hij heeft me net een panna gegeven. En ik moet iemand uitkiezen, man. Wie de volgende is, man. Je hebt altijd een grote mond. Dus sowieso, man. Jij bent het, man, broer. Oké, is cool. Daar ga ik het weer. Ja, hè? Oké. Dat is een woord, man. Ik heb meegekregen van Jetro dat ik je 2 panna's moet geven. Niet 1, maar 2.
En ik heb gisteren naar je wedstrijd gekeken. Je werd koulo snel. Oeps, piep. Maar serieus, je was wel boem, man. Je was goed. Je hebt goed gespeeld, man. Echt laf naar jou. En tot snel. Ik ga je nummer bij Jetro nemen. En dan maken we afspraak, ja? Is cool, bro. Is cool, man. Fijne dag, man. Laf. Sowieso, rustig. Laf. Boem. Ja, toch. Sterk, man. Ja, man. Oké. Okay. Dus, Steven Bergwijn, we are coming for you. Love and respect. Bang, bang. Ga maar voor wat het is, toch? Ja. Ja, man. Hey, ja, man. Jos Verstappen. Deze, had je die blooper. Had je die. Jawel. Jawel. Deze was poei.